Hoi. Hoi. Mooi, wil je mijn opnames wel even onderbreken, hè? Jawel. Wat ben je aan het doen? Wij zijn een film aan het opnemen. En dat is vanwege, we zouden een eindmusical doen. Maar vanwege een aantal maatregelen is dat niet doorgegaan en hebben we er een film van gemaakt. En jullie zijn nu net getuigen van een scène die we hebben opgenomen. Want hier ben je van groep 8? Ja. En het school hier zit er haast op. Ja. En wat voor film ben je hem dan ontmoet zien? Sieuw. En kun je mij vertellen waar dat ook gaat? Waar gaat de film over? Oer een verlitten gebouw en dan ben er bijen ontvoerd en dan ja. Lastig u te lezen. Ja. Nou, ik richt me nog even tot de regisseur. Die weet het misschien beter te vertellen. Wij zijn eigenlijk een stadje, een dorpje. En we hebben een kapsalon. En op een gegeven moment zijn er 3 mannen gesignaleerd in het zwart. En met camera's en die zijn aan het filmen. En dan vervolgens verdwijnen er kinderen die een talent hebben laten zien voor de camera. En dan raken er een aantal mensen nogal in paniek. En de politie doet niks. En vervolgens gaan we op onderzoek uit. Want er is onze Poolse zwerver Stasio. Waar ben je? Daar. Die heeft licht zien branden in een oud verlaten gebouw. En daar gaan we naar binnen met z'n allen. En dan blijken de ontvoerders eigenlijk reporters te zijn die een theater hebben opgekocht. En dan wordt het een heel grote talentenshow aan het einde. 3, 2, 1, doe maar. Mensen, we moeten in actie komen. Als de politie niks doet, moeten we het zelf maar doen. En burgerwacht, kom op onderzoek uit. Ja, in gewoon was hoe je hem vanzelfs een musical opvieren. Ja. En dan zo'n de ouders al heel langskomen. Maar dat mag je nou vanzelfs net. Nee, dat klopt. Dus we doen het nu op deze manier. We filmen alles. En dan laten we dat zien. Dat is wat we nu doen in plaats van een musical. Klopt. En dat wordt dan een mooie videofilm en elke nie die krijgt dat bestonden dan? Of hoe werkt het? Ja, dus ze krijgen het allemaal mee naar huis. En we laten het zien op een scherm voor alleen ouders. Waar we met maatregelen dan kunnen laten zien. En dan is het erin en eruit. Ja. En hoe binnen de acteerprestaties ontnoot daar? Ja, ik ben tevreden, maar ik ben wel benieuwd wat jullie er zelf van vinden eigenlijk. Ja, ik vind het prachtig. Ja, is het echt leuk om te doen? Ja. Ja, hoe zien je hem neer te horen? Nou, een heel soort succes al hier. Ja, dankjewel. Bedankt.